PVV heeft op sociaal-cultureel terrein nauwelijks iets binnengehaald. En dat, is, dat doen ze heel knap. Maar als je daadwerkelijk ziet wat er op papier staat en hoe ze zich nu al binnen 2 weken gedragen, is het gewoon een meerderheidskabinet, alleen hebben ze geen ministers geleverd. Maar ze hebben de buschauffeurs in Den Haag al in de steek gelaten, ze hebben de huurders nu alweer in de steek gelaten, terwijl eigenlijk ze altijd voor waren. Ze doen helemaal niets aan de verloedering daar in de zorg. Nee. Terwijl de PVV zich in de campagne daar heel erg op geprofileerd heeft. Ja, het enige wat ze roepen is dat er 12.000 mensen bij komen in de ouderenzorg. Daar ben ik heel blij mee. Nou, dat was dan misschien zonder de PVV niet gelukt? Dan moet je je afvragen, dat weet ik niet. Misschien wel. Nou, laat ik ze dat dan geven. Maar dat is ongeveer het enige wat ze binnengehaald hebben. Want ze hebben daarna is het complete zorgprogramma van de VVD is compleet 1-op-1 uitgevoerd. Mm-hmm. Ja, dat wordt rampzalig voor de zorg. Ja, dus ik vind dat de PVV zich een beetje te veel op de borst klopt wat betreft de sociale nou, elementen. Het maakt haar daadwerkelijke agenda duidelijk. Ja. Waar ze zich op ingezet hebben. Repressie, beeldvorming. Ze hebben niet voor niks. Ze hebben niet voor niks ontelbaar veel verdragen instaan die ze het liefst veranderd zouden willen zien. Maar u denkt dus niet dat als de PVV er niet bij had gezeten, dat het dan minder sociaal kan worden? Ze hebben op sociaal-economisch terrein ongeveer bijna alles ingeleverd. En dan weet je ook eigenlijk precies dat wat ze van tevoren zeiden, wat dat waard is geweest. Of nou de AOW, was er zelfs een breekpunt. Mm-hmm. Nou, die was dezelfde avond al ingeleverd. Ja. En als je nou ziet dat het hele zorgpakket ingeleverd is, wordt er helemaal uitgekleed. Daar hebben ze zich al sterk voor gemaakt, dacht ik. Ze hebben het gewoon laten lopen. We hebben vorige week een motie ingediend om de topsalarissen bij zorgmanagers aan te pakken. Om ze te maximeren op ministersalaris. En dat geld wat we daarmee bezuinigen, om dat te besteden aan verpleeghuizen. Stemmen ze tegen. Ja. Dat is de ware aard. Ze verzetten zich tegen Europese regels. Ze willen zogenaamd huurbescherming. Nou, die hebben in 1 motie hebben dat vervat. Ze stemmen tegen. Terwijl ze eigenlijk voor waren, wilden ze zeggen van nee hoor, we moeten donder beschermen. Tegen. Ze laten de hele boel gewoon in de steek. Maar het feit dat zij zo hoog staan nu in de peilingen geeft aan dat de kiezer en maar de kiezer gaat dit dadelijk zien. Maar in de peiling is dat nu niet te zien. Nee, natuurlijk niet. Dat is een week. Nee, maar goed, dat AOW-standpunt, dat was 1 dag na de verkiezing al weg. Ja. Ja, niks van gemerkt in de peiling. Nee, maar als je daar het totaal gaat zien, de buschauffeurs die nu al klagen, die zieren daarna, noemen ze de PVV's verraders. Ja. De buschauffeurs. Nou, massaal hebben heel veel mensen op PVV gestemd. Mm. Die laten ze massaal los. Dat is dan een klein clubje hier, maar dadelijk gaan ze dat, de huurders gaan het nu ook merken. Mm. Dat ze in de steek zijn gelaten. In de zorg gaan mensen het merken. De politieagenten, die zogenaamde 3000 die erbij komen. Het is gewoon een lachertje, het is het gewoon niet. Er gaan er eerst 4300 uit. Ja, dan kan ik ook wel zeggen, ik doe er 3000 bij. Ja, dat kan Emiel Roemer vinden, maar afgelopen maanden hebben ze natuurlijk al flink dingen ingeleverd, maar niks daarvan te merken in de peiling. Is dat dan om moedeloos van te worden? Nee, want de regering zit er na een week. Nu wordt pas duidelijk wat er gaat gebeuren. En dat gaat dus de komende tijd gebeuren. Hmm. De komende tijd zullen mensen daadwerkelijk gaan merken wat het verhaal daadwerkelijk van dit kabinet is. Dat het een kille, harde, keiharde bezuiniging is. En dat al die gewone mensen die denken van er moet nou eens eindelijk iets gebeuren in Den Haag, dat die echt van de koude kermis thuis gaan komen. Hoeveel zetels staat de PVV dan volgend jaar? Ik heb geen flauw idee. Een stuk lager dan nu dus. Ja.